zit het maar. Wij beren in Langwaar en wij willen graag de groeten aan Arno en Nederland en Cor. Wij willen de groeten aan al uw collega's van die nou aan het werk binnen. Doei! Dus Arno en Cor, de groeten hè. Proost! Hey. Ik wil de groeten aan in de meeste Friesland, familieleden, kennissen en goede kennissen en alle jaren. Ik wil graag de groeten van mijn huisman Dirk en Hilly Kroning. En ik kom in huisman Tjikke en Klaas. Ik wil Rudolf Witteveen eigenlijk net de groeten doen, want die had het verzaakt om hier te komen om Langwaar aan te moeten gaan. Hij komt gewoon net opdagen. Groeten uit Langwaar, en kusjes aan mijn man. En alle mooie vrouwen Friesland. En alle mooie vrouwen Friesland. We willen de groeten even van juffrouw Langwaar aan heel Sint-Jut en omstreken en aan iedereen die u kent. En jongen Dobbert veilig hè? Zeker. We wensen je een fijne dag. Proost. Goeie super! Maar feest, dat beheert van Jana. Wij zijn in Langwaar en wij doen de groeten aan uw familie. En we willen de groetjes aan de FNB-vrouwen. En ik wil graag de groeten van de Langwaarderbemanning en de restbemanning, wat is het? Tante zitten van mij op. Wij willen even niet Langwaar even de groeten aan onze collega's van de afdeling Kastelen. Wij doen de groeten aan Grietje Brouwer.